Boogschutter, welkom bij jullie liefdesbonusreading voor de maand oktober. Dit is een reading voor iedereen die boogschutter in zijn zon, maan of ascendant heeft. Dit is een algemene reading, dus het kan niet voor iedere boogschutter resoneren. Neem daarom alleen mee wat past bij je situatie, wat je herkent. En laat de rest achterwege of er iemand anders. Laat het los. We gaan beginnen met de Romans Angels. Een aantal orakelkaarten en daarna zullen we een tarotlegging doen. Universum, welke boodschap mag er uitkomen voor boogschutter voor de maand oktober als het gaat om liefde? Voor de boogschutter. Boogschutter in liefde. Welke boodschap voor boogschutter in de liefde voor de maand oktober? Playfulness is de eerste kaart die er voor jullie uit is gekomen. Speelsheid. Boogschutter, om die romantiek weer opnieuw te vinden, laat je innerlijke, jeugdige spirit van vreugde schijnen. Laat je innerlijke kind weer naar boven komen, tevoorschijn komen. Wat nog meer? Laat je vrienden je helpen, boogschutter. Vraag om hulp en accepteer ook hulp van anderen. En dan hebben we als laatste kaart, bevrijd jezelf. Het is tijd om de controle over je leven terug te nemen, boogschutter. En dat kan te maken hebben met een verzoening. We hebben hier reconciliation onder op het dek. Iemand uit je verleden keert terug in je leven. We gaan het Island Time Wellness Deck erbij nemen en kijken welke boodschappen we hiervan mogen ontvangen voor boogschutter. Ik heb een vraag nog niet gesteld, de kaarten nog niet gedeeld, universum. We gaan kijken, boogschutter, wat jullie boodschap voor de maand oktober is als het gaat om liefde van het Island Time Wellness Deck. Wat mogen wij ontvangen voor boogschutter universum? Boogschutter. Ja, en die wilde eruit komen. Oh, nou er komen er meteen 5 kaarten uit. We hebben de Dragonfly. Boogschutter. Be lighthearted. Dus het is een hele luchtige, vrolijke, vreugdige energie. Er kunnen dingen aan het licht komen. Pas je aan, verander en heal van een bepaalde situatie. Dan hebben we Girl with a Snake, een meisje met een slang. Dit kan iemand zijn die heel empathisch is, iemand die ook narcistische trekjes kan hebben. Dit kan te maken hebben met inderdaad gecharmeerd zijn van iemand of iemand die je probeert te gebruiken, jou probeert voor de kar te spannen. En dit heeft ook te maken met grenzen stellen. Dus boogschutter, je kunt inderdaad erachter komen dat er iemand is inderdaad die jou probeert voor de kar te spannen. Iemand die narcistische trekjes heeft. Dit kan ook je eigen energie zijn, dus kijk hoe het resoneert. We hebben daarna de hamer. Sabotage. Kan het mee te maken hebben iets opnieuw opbouwen. Onderzoek, iets wat zichzelf steeds herhaalt en ergens aan werken, zoals ik zei. Dan hebben we de palmboom, stabiliteit, zekerheid, groei, volhouden in een bepaalde situatie en flexibiliteit. Dus ik heb het gevoel dat jullie wel ergens aan het werken zijn en dat kan natuurlijk een relatie zijn of je wil nog ergens aan werken. Maar het is belangrijk om inderdaad de controle over je leven terug te nemen. Het kan zijn dat je gebruikt wordt door iemand in je omgeving. Met die girl with a snake. En we hebben hier Twin Flames als laatste kaart. Yin-yang, zen, balans, een union tussen twee mensen. Dualiteit. En elkaar aanvullen. Is de boodschap van deze kaart. Dus je kunt te maken hebben met een twin flame. Dit kan een karmische twin flame zijn.
kan alle kanten opgaan. Er kan een verzoening plaatsvinden met een twin flame. We gaan kijken wat de aartsengelen Power Tarot voor jullie heeft. Universum. Wat is de boodschap voor Boogschutter? Voor de maand oktober in liefde. Boogschutter in liefde. Boogschutter in liefde. Kan zijn dat iemand anders waar je een relatie mee hebt de controle over jullie connectie probeert te houden. Iemand die aan zichzelf denkt. Iemand die jou wellicht spiegelt met die twin flames. En we hebben als eerste kaart de zwaarden 10. Pijnlijk einde. De situatie is beëindigd en je bent eindelijk vrij. Nieuwe mogelijkheden voor geluk zullen nu volgen, boogschutter. Laat het verleden achter je. Het kan zijn dat het verleden weer terugkomt. We hebben verder de schildknaap van Ariel. Dit is de schildknaap van Pentakels. Dit is iemand waar je op kunt vertrouwen. Iemand waar je op kunt bouwen. Iemand die geschoold is, goed is in datgene wat hij of zij doet. Iemand die balans heeft. En dit kan te maken hebben met een kans. Een mogelijkheid waar we het hier met de zware 10. Je hebt nieuwe mogelijkheden voor geluk. En dit is iets wat ook stabiliteit met zich meebrengt. Met de schildknaap van Pentakels. Dus ik heb het gevoel, dit kan een stabiele relatie zijn. Iemand die in balans is. Dit kan een hele langzame energie zijn. Pentakels, aarde-energie, gegrond, iemand die praktisch is. En iemand die inderdaad langzaam vooruit gaat met de schildknaap van Pentakels. Maar er doet zich dus een mogelijkheid voor. Op het moment dat je die zware 10 hebt doorgemaakt. En dat is inderdaad het loslaten van het verleden. Wat nog meer voor boogschutter? Oh. Kelken 4. Ja, je bent je mogelijkheden aan het bekijken. Ben je bewust van je eigen emoties? Is de boodschap van deze kaart met de kelken 4. En dit is inderdaad gefocust zijn op de 3 kelken die voor je staan. Maar wellicht niet zien dat er een andere mooie mogelijkheid is om nieuw liefde te vinden, boogschutter. Je bent misschien nog steeds, je wil nog steeds tijd en energie stoppen in een relatie die eigenlijk al beëindigd is. En het kan zijn dat deze relatie al beëindigd is voor de ander of beëindigd is voor jezelf. En het is tijd om inderdaad grenzen te stellen. Dit kan iemand zijn die inderdaad terugkomt wanneer het hem of haar uitkomt met die verzoening wat we hier hebben liggen. En ja, dus misschien durf om hulp te vragen in deze situatie. Van vrienden die je wellicht kunnen helpen. Waarom ligt hier de zware 10? Dit is iets wat maar steeds blijft terugkomen. Met twin flames kan er ook sprake zijn inderdaad van een runner en een chaser. Je kunt te maken hebben met een vuurteken, want die chaser kwam er net 2 keer uit, volgens mij bij leeuw en ram. Dus boogschutter, je kunt te maken hebben met een twin flame, een vuurteken, ram, leeuw, boogschutter. Kijk of dat resoneert. Maar dat is iets wat zich steeds blijft herhalen. En voor de zware 10 hebben we hier de hoge priester. Dit is iemand die nadenkt over de zingeving van het leven. Wat is de betekenis van het leven? En nadenken over mogelijkheden die er zijn. En jezelf omringen inderdaad met een wijze mentor. Of met inderdaad vrienden die jou een goed advies kunnen geven. Het kan zijn dat je een stier in je omgeving hebt. Dit is stierenergie.
iemand die jou een goed advies geeft als het gaat om deze situatie. Dit kan te maken hebben met een einde van een huwelijk of een lange relatie. Dit kan staan voor het huwelijk, dit kan staan voor contracten. Iemand waar je op de een of andere manier aan vastzit, middels een contract wellicht. Waardoor het moeilijk is om jezelf te bevrijden van deze situatie. Nog een kaart voor de zware 10, voor boogschutter. Aas van Pentakels. Een nieuw begin. Ja, een einde en een nieuw begin zal er plaatsvinden. Nieuwe bronnen van geld, tijd en hulp komen er binnen. Dit kan als het om werk gaat, om een promotie gaan, om geld wat er binnenkomt. Het kan zijn dat je inderdaad het beëindigen van een relatie van invloed is op je geld. Op je financiële situatie. En je krijgt hierbij hulp van vrienden. Waardoor je inderdaad de situatie echt kunt beëindigen. En wat is die nieuwe kans? Die schildknaap van pentakels wat we hier hebben liggen. Dit kan betekenen dat er een einde komt aan vertragingen. Aan het blijven ronddraaien in een bepaalde cirkel. Eindelijk kun je stappen vooruit zetten. Wauw. De zon, leeuwenergie, de mooiste kaart uit het deck bevrijding. Er komt iets binnen waardoor je inderdaad dat gevoel van vrijheid zult ervaren. En ja, het leven is prachtig. En thrive through the power of positive thinking. Dus inderdaad, je zult inderdaad... hoe zeg ik dat? Hoe vertaal ik dat? Door positief te denken zul je inderdaad succesvol zijn. En... ik kom niet op het woord. Maar ja, succes en overvloed ligt er in het verschiet. En inderdaad, het heeft te maken met je positief denken. De zon, prachtig. Dus na het afsluiten van een bepaalde situatie, zul je inderdaad je bevrijd voelen, een opluchting. Daarom ligt hier de schildknaap van pentakels. Nog een kaart voor de schildknaap van pentakels voor boogschutter. Kelken 5. En ik heb het gevoel dat je bevrijd wordt inderdaad van iets uit je verleden. De kelken 5, alles gebeurt met een reden. Laat spijt los en omarm de mogelijkheden voor geluk. En ik heb het gevoel dat je dat eindelijk kunt gaan doen met die zonkaart. Je kunt langzaam stappen vooruit zetten. Met de schildknaap van pentakels, zoals ik zei, is een langzame energie. Leren over een bepaalde situatie. Balans heel erg belangrijk. Maar dit is wel iets waar je op kunt vertrouwen. En wat stabiliteit brengt. Waarom ligt hier de kelken 4? De kelken 4. Dit kan jullie energie zijn en je wijst een bepaald iemand af met de kelken 4. Ja, en dit kan iemand zijn uit het verleden die terugkomt waar je jezelf van wil bevrijden. Dus op het moment dat deze persoon weer met eenzelfde verhaal komt, weer opnieuw wil beginnen. De situatie is beëindigd. Pentakels 8. Pentakels 8 is een energie van ergens aan willen werken. Je skills verbeteren. Maar ik heb het gevoel dat jullie inderdaad al genoeg geïnvesteerd hebben in een bepaalde connectie. En je wil hier niet meer aan werken met de kelken 4. Deze persoon wil opnieuw werken aan jullie connectie. En je hebt al heel veel tijd en energie, zoals ik zei, gestoken hierin. Maar dit heeft je inderdaad verdriet en pijn opgeleverd. En met de zware 3, laat het verleden los. Je zult groeien door deze situatie. En de pentakels 8 is ook iets
wat groeit. Zoals ik zei, je skills verbeteren. Maar dat is ook een groei in jezelf. Werken aan jezelf. En de tijd heelt alle wonden. Dus ik heb het gevoel dat er inderdaad iemand terugkomt uit je verleden. Het kan een twin flame energie zijn. Iemand die gefocust is op zichzelf. Handelt vanuit ego. Je krijgt hulp van een vriend wellicht. Of een vriendin. Om jezelf inderdaad te bevrijden uit deze situatie. En ja, kijk hoe het resoneert. Onder op het dek hebben we in ieder geval de kelken 9. Dit is een kaart van een wens die in vervulling gaat. Tevredenheid, dankbaarheid voor alles wat je hebt. En inderdaad, de kelken 4. Een aanbod afwijzen, heb ik het gevoel. En dit is een vreugdevolle tijd in het leven. De situatie is beëindigd of zal beëindigd worden in de maand oktober. Dus dit is wat ik voor jullie heb. Resoneer dat. Geef me een like. Abonneer je op mijn kanaal mocht je dat nog niet gedaan hebben en het leuk vinden. En ja, laat me vooral in een reactie weten hoe het resoneert. Ik wens jullie een hele mooie maand oktober toe, boogschutter. En ja, hopelijk tot de volgende keer. Dag!